Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Kulturo TV. Minister Abiamofo noemt incidenten van Rosebel Gold Mines zeer ernstig. De recente gebeurtenissen bij Zijin Rosebel Gold Mines hebben volgens minister David Abiamofo van Natuurlijke Hulpbronnen een kritiek niveau bereikt. In de Nationale Assemblée benadrukte hij dat veiligheid in en rond het mijngebied absoluut prioriteit moet hebben, na vernielingen die voorlopig zijn genaamd op $12,5 miljoen. Door de incident ligt de goudproductie momenteel stil, wat volgens Abiamofo direct leidt tot inkomstenverlies voor zowel het bedrijf als de staat Suriname, die mede-aandeelhouder is van Rosebel. Dinsdagmiddag bevonden zich opnieuw 30 tot 60 onbevoegden in het mijngebied, waardoor de minister spreekt over mogelijke maatregelen, waaronder een clean sweep om het er in orde te herstellen.